dichters om elkaar te helpen. Ja. Kees Leeuwrink. 4 hè Kees, niet 16. Ja, ik doof het lampje. Grillig tekenen meubels hun tussenruimte in schemer af. Krult zich om de meubels. Opeens staat zij daar. Bij dag deel ik met haar onze onzichtbare tussenruimte die wij in stukken snijden. Met de onderwerpen waarin wij zijn vastgeboeid. Met gebaar en intonatie. Vertellend de tijd die ons ontgroeit. Tussen de woorden, zoekend naar ons hart. In de maat van die wij zijn. Een film naast akkoorden. Met pijlen die zij naar mijn hart lacht. Met tranen die ik in mijn longen druppel. Terwijl ons hart uit de ogen een streeling spreekt. Adem. In een cirkel van krampen snakt zijn buik naar adem. Grijpend naar materiaal baart hij adem uit zijn handen. Wat hij kwijt was, komt nu weer te pas. In een werkelijkheid lijkt zijn werk op iemand die hij niet vermijdt, die meer is dan hij dacht. En hij nu lacht met buik en hart en hoofd, de inhoud die hij in zich houdt. Nu nog 2 gedichten die ik klankgedichten noem. Het heeft iets met klank te maken. Het gaat over de hoop op het kunstenaarschap. Van uitingbehoeftige behandelingen in het fokken van vormen op platte plaatachtigheden. Met verrassende kwasten, met mokkende messen en een prullende pen, een pruilende pen, scheppen er zich overblijfselen van door weeën van drang, gedreven, drachtig, driftlustig. Te lang in kasten gekooide kunstachtigheden werden pregnant gepresenteerd in het soms naarnukkend nu. En tenslotte de geest en haar ruimte. Over de zalige ruimte tussen de dode dingen. Rillend rolde hij de ruimte in. De zuilen van zekerheid knapte knorrig af. Dat is wat hij al lang wist, maar te lang rommelde hij radeloos door, zoekend de zin in de dode dingen, terwijl het leven zich treiterend voltrok. Nu stevende hij schoorvoetend af op de ruimte tussen de dode dingen, een ruimte waarin hij zwelgen zal, weg van de onwilligheid der wrevel. Steeds meer behagelijkheid bevestigde bulkend bestaan, van benauwdheden bevrijd, nu verkerend in vrolijkheid, van verlicht gewicht. Wow. Thank you. We zijn alle tenslotte internationaal